nou ook te maken met een echt Kessels meisje. Ja, Ja. Ja, Mariette Knippenberg. Bas van Bosmaan. Dat we ons hier bij het kapelke mogen treffen. Ja. Ja, eigenlijk wat je wordt net als wij onderweg. Ja, dat klopt. Waar naartoe? Naar Borlo, naar de Ik dacht, een fiets even. Nu is het veel meer. Oké. Toch? Hebben ze in Kessel in Kessel hebben ze toch ook nog een Ja, daar supermarkt? hebben ze het. Oh ja. Maar ja, goed. Ik bedoel, dat is best wel leuk krijg af en toe. Ja. Dus ik kon Niet te veel reclame maken, hè? Nee. Doe ik niet. Hey, dus een echt Kessels meisje. Ja, geboren en getogen. We hadden het er net in de auto over. Wie is het met het kasteel? Was toch een beetje stront aan de knikker? Nou, de horeca-gedeelte is failliet, of die hebben failliet maanden aangevraagd. Dus de stichting niet. De stichting zien de vrijwilligers die eigenlijk de rondleidingen aan toe doen. Maar het horeca-gedeelte heeft failliet maanden aangevraagd, want die kregen het niet gedraaid dit jaar. Oké. Ja, dus ja, Wat jammer. jammer. Ja, want ja, de vraag is wat nu. En op dit moment is het toe, dus ik ken er ook helemaal niet in. Oh, Dus wat nu? Dat is de vraag. want dat was toch eigenlijk een schoolvoorbeeld van wie mensen van het dorp een bepaald project onder de arm nemen en door een succesverhaal van maken. Ja. En ook dat de rondleidingen aan toeristen en zo, dat loopt allemaal hartstikke goed. Maar ja, dat moet natuurlijk ook het geld ergens anders van kunnen halen wat betreft horeca. Dus er moet een of andere slimme, goeie horecaman, die moet nou zeggen van ik ga dat doen. Ja, dat werd dus commercieel, dat waren toen niet. Ah, oké. Kijk, dat was nu een combinatie van betaalde krachten die de restaurantgedeelte En de vrijwilligers en de die vrijwilligers. Dus als het commercieel, ja, dan is er misschien weer een ander pleetje. Ja. Dat werd ze niet. Nou, de wet nu, misschien zit er nou iemand te kijken. Die zegt van, dat ga ik doen. Die hebben van sinds maand aangevraagd, ja. Dus dat is nog niet uitgesproken. Oh, dus misschien maken ze nog wel een doorstart of zo. En wij werd misschien, ik bedoel, het kasteel is van de stichting, dus van de gemeente. Kom je er dus? Ik kom er geregeld rondom. Ik doe in de zomer dorpswandelingen via de VVV. Dus ik loop dan altijd de tuin in en zo. Dus ja, ik kom er best wel geregeld. Ja. Ik ben er dinsdag nog geweest. Ja. Dus je ziet eigenlijk stadsgidsen in het dorp. We zien de stad, hè. Kessel is een stad. Stadsrecht 14, 15. Dorpsrechten, marktrecht, stadsrecht en recht veel recht te spreken. 14, 15? Ja, door de herten van Gelre. Door de herten van Gelre verleend. Ja, dat wist ik. Maar ik kon dadelijk, als we klaar zien met deze opname, gewoon ik mijn mond spoelen met groene zeep. En dat nooit meer vergeten. 1415. Ja. Wat zien nou de leukste weetjes? Ja, niet alles, we gaan niet alles vergooien. Maar wat zien nou echt hele leuke weetjes over Kessel als je met een groep op paard ziet? Ja, gewoon de geschiedenis en leuke dingen. Bijvoorbeeld, dat weet hier niet van mensen. Dat Kessel aan de overkant van de Maas, want die Maas die verschoof nog wel eens, wie die nog wereld was, dat er een stuk Kessel ligt. Dat heet de Kniedenberg en dat ligt daar. Dus dat wil zeggen dat de burgemeester, dus de burgemeester van Peel en Maas, dat hij gratis met veer op en neer moet, omdat de gemeente aan de overkant van de Maas grondgebied heeft. Dus daar blij mee, want hij woonde in een ruiver, want dat is pas per 1 oktober benoemd. Hij was voor een burgemeester van Bees, van de gemeente Beesel. Oh wacht, dat is Bob. Bob! Hey Bob, deze uitzending moest er wel, want hij staat een van die ambassadrices staat hier. Ik kwam Bob nog niet zo lang geleden tegen bij het voetballen in Bezel. En hebben we nog gezellig even gekletst. Ja, dat is goed voor elkaar, Bob. Ja, want ik heb hem vorig jaar het jaar ervoor nog geïnterviewd. Ik ben ook vrijwilliger bij PNM. Oh. Dus ik doe radio daar, soms morgens. En af en toe televisie. Vanaf hoe laat 11 morgens? is 1. Verzoekplaat. De Noorderpost was 31 is afgelopen. Schakelt heel Peel en Maas over op mensen wensen. Hoe heet het? Mensen wensen.
ik ben de Pieter Kiewiet van PNM. Petra Kiewiet. Ja. Oh, wat leuk. Ja. Nee, maar ik dacht van, ja, hoe laat dan zo van? Want voor hetzelfde geld werden de mensen wakker met die stum. Nee. Maar... ja, misschien wel sommige op zondagmorgen, dat weet ze maar niet. Ja. En wie lang duurt dat al? Ik heb dat gedaan van 2004 tot 2008. Toen heb ik een pauze gepakt. Toen ben ik geëmigreerd. Ik heb 12 jaar in Florida gewoond, in Jacksonville. En toen ben ik in 2020 teruggekomen en toen heb ik dat nog opgepakt. Waarom ben je teruggekomen? Mijn man is in 2015 overleden. Oh. Hij was vandoor. En toen heb ik gewacht tot ik mijn pensioen kost. En toen dacht ik van, ik heb het hier wel helemaal gezien. En vooral nu denk ik, wat een goede keuze. Dus, en mijn kinderen en mijn kleinkinderen, die zijn toen in mij gekomen wie ik vroeg ze. Oké. Ja. En Want wees, ik ben net in de corona teruggekomen. En toen is er een documentaire gemaakt over corona en Kessel. Ja. Door Ivo Joosten en... ach, wie het toch? Ivo Joosten en dingen ook van Joosten. Van PJP? Ja. Jeroen? Ja, Jeroen. Ja. Die hebben een documentaire gemaakt en die hebben mij geïnterviewd bij dit kapelke. Serieus. Nee, serieus. Want toen mocht ik ook lezen. Hoe wil ze staan waar het open is? Niet als ze de mensen dat met een kroon zitten. Hier op dit kapelke. Dat heeft zo moeten zien. Ja. Dat we elkaar nou onderweg, terwijl we allebei onderweg zien, dat we elkaar treffen. Ja. En dan stikt ze eens van, ja, ben je het kapelke? Wat staat hier nou precies? 1981, de renovatie van de Meulenkapel. De Meulenkapel is van 1918. Die huurde dus bij de meulen, die stonden op de berg, maar die meulen is in brand geschoten vanaf de overkant van de Maas. Laatst 1944, wie ze ook het kasteel hebben opgeblazen en de ruïne, het kasteel en de kerk hebben opgeblazen en het kasteel in brand gestoken. Daar huurde die dus bij. Die meulen is nooit herbouwd. Maar die kapel heeft wel altijd heen gestaan? Ja. Oké. Ja. Ik heb een foto van mijn vader. Die is van daarachter gemaakt. Toen waren hier nog geen huis. Want toen waren die het meulenpeetje. Dat liep tussen het koren door. En dan is de kapel met de linjebuim. Ja, die staan er nu niet meer. En de meulen op de achtergrond. Dus dit heeft vroeger gespeeld op het meulenpeetje? Ja. Als ze er nu naartoe zou slopen, zou ze in het zwembad lopen. Zo komt dat uit in Dat is me net iets te fris vandaag. Dat is er geen water in. Dit heeft natuurlijk een sleutel. Nee, die is erop. Hè. Ja? Ja, die is erop. Ik had toch wel gedacht, dat stikt dat even. Ik heb niet van alles. Daar kan we niks in buiten. Dan ga je s'avonds werd er wel gesloten, want er is al een paar keer een beetje baldadigheid slachtoffer geweest. Kinderspullen gaan met vuur, ook oudere kinderen. Maar komen hier mensen nog wel eens een kerstje aansteken? Ja? Ja, daar zien ze vuur. Ja. De kapelkes. Ja, maar we hebben er gelukkig genoeg. Ik ben helemaal dol op kapelkes, ja. Ja, in Amerika hebben ze die niet, hè. Daar hebben ze zelfs geen kerktorens, die klullen, die is morgens de klok luien, dus... De Amerikaan van dich, Ja. hoe hebben ze die leren kennen? Op internet. En toen zo steeg hij in Kessel? Nee, op dat moment woonde ik in Panningen. Oké. Ja. In Kapel. Ja. Kapelkes, Kapel. En dus dan kun je op internet... Wie hoort het? Martin. Martin. Yes. Martin. Dus dan krijg je in het Engels met elkaar converseren. Ja. En vervolgens, wie lang heeft het geduurd voordat je elkaar ontmoet hebt? We hebben elkaar in 2003 ontmoet. Toen kennen we elkaar een jaar. En toen hebben we elkaar weer ontmoet in 2006. En toen heeft hij mij ten huwelijk gevraagd. Netjes op de knieën met bloemen. Oh my god. Gekeurd. Ja. Wauw. En in 2017 ben ik getrouwd. Ik was op vakantie door en hij zei, kom. Dat is zo gepiept. Toen ben je nog een wedding chapel gegaan? Nee, gewoon een boete in een park. Een boete in een park? Dan mocht een notaris mocht ik daar trouwen. Daar kwam geen, voor de rest geen dingen aan te passen. Okay. En ging dat dan op het einde ook zo van You May Kiss the Bride? Ja. Ja, kei chic. Ja.
in 2008 ben ik verhuisd. Toen waren we al 14 maanden getrouwd. Ja, want ik heb natuurlijk wel nodig bekeken qua papieren. En dan moest even goed dus een greencard aanvragen. Ja. De Christen automatisch als ze met een Amerikaan trouwens. Dus, ja, maar het heb je even achter dat het is niet zo lang geduurd. Nee, wat jammer. Ja, maar dus is wel, het is de beste keuze geweest om terug te komen. Ja, dat wil ze gaan niet. We wonen nu wat er allemaal gebeurt. Niet alleen die orkanen, want ik heb er 2 gemaakt waarvan mijn dak van mijn huis beschadigde. Maar gewoon alles qua politiek en dat is beangstigend, vind ik. Er hoeft maar dat te gebeuren en was het los echt waar. En ik ben bang dat dat in november gebeurt.